De Grand Prix is een bopperslag van de drafbaan. Zo'n 4500 taskogers komen naar het Victoria Park in Wolvergeer. Hij is bijzonder voor Victoria Park, maar hij is eigenlijk ook bijzonder voor de hele Nederlandse drafsport. Het is een race die elk jaar in een ander land wordt verreden. En in die zin zeiden we ook van, hey, wij hebben de Champions League finale naar Wolverga gehaald. Er doggen geen Nederlandse hinders mee onder de Grand Prix, maar wel een piqueur. Robin Bakker uit Blauwhoers houdt de koers een Frieske tint. Hij is toch een Nederlandse fokker vregen om bij het Zweedse hinder Errol Bocco te rijden. Hoe is het met de senior? Want we zitten nu een kwartier, 10 minuten, dus is het correct voor de wedstrijd. Ja, nou, zenuwen, ze zijn er natuurlijk. Maar ja, we zijn niet zwaar favoriet, dus hoge druk op de schouders hebben we niet. Ja, gezonde spanning. Ben je mixed op? Ja, ik denk dat we met de plaats 4 of 5 hartstikke blij moeten wezen. Naast Bakker doggen er 4 Fransen en zo'n Zweden mee. En zat het vanzelfs jet op de drafbaan. Lek Ralf Dekker Wolrus in zijn glazen balsje en een gokje wegje hoe de winnaar. Bold Eagle, dat is een fenomeen, een paard uit Frankrijk. Ook allemaal 4 jaar oud. En Bold Eagle die heeft bijna al zijn koersen gewonnen. En wordt eigenlijk wel in drafsportland de Messi van de drafsport genoemd. Hij is het fenomeen op dit moment. Ja, en die gaat zometeen hier denk ik de race winnen. Dekker had er wel doel hoor, want Bold Eagle neemt voetendaliks de leiding. Maar hij krijgt efter hem zijn stalgenoot Billy de Montfort. Piqueur Robin Bakker en het hinder Errol Bocco beginnen echt goed en rennen naar de eerste ronde rond het 5e plak. Daarna verliest Bakker de ontsluiting en maakt er tasje dat Bold Eagle makkelijk naar een overwinning draaft. Hij finisht in een baanrecord van 1 minuut en 12 seconden. Tweede wordt Billy de Montfort en derde eindigt het hinder Sorbet. Bakker komt als ziende door de streek. De winnaar kan een feestje vieren, want hij wint €175.000. Bakker valt boeten de prijzen, maar nevens hem is dit het maximale resultaat. De laatste kilometer gaat het tempo zo hoog ineens van de voorste paarden. En dan is het moeilijk om met een outsider om dan nog mee te komen. En, als je paard echt goed genoeg is, dan is dat haalbaar. Maar het paard was niet goed genoeg voor deze klasse. En, we hadden gehoopt op een troostprijs, het zat er helaas niet in. Bakker hier onder de race ook nog tijd om te genieten van de ambiance. Volle tribunes en geweldige sfeer. Jammer van het weer, maar dit is goed voor de Nederlandse sport. Het Victoria Park in Wolvergeer wil in de toekomst meer van zulke grote koersen organiseren.